Wij spraken elkaar in Herengewaard op de vooravond van jouw vakantie. Hoe is het geweest? Ja, super. Dat zijn de leuke dingen. Maar ja, net zoals dit. Zingen en vakantie zijn de leukste dingen in je leven. Waar hebben jullie het allemaal over gehad in die strandstoel? Zo even qua muziek. Nou ja, eigenlijk van alles. Je praat ook over de normale dingen. Wat je gewoon in je leven meemaakt. Maar het gaat toch altijd wel weer over muziek. Nou, Koos kwam er ook nog naartoe. Dus ja, dan is het feest helemaal compleet. En dan praat je over alles wat je bezighoudt. Maar ja, natuurlijk ook de muziek. En vooral de single die je samen hebt. En dat het zo goed gaat. Ja, abnormaal. Maar ja, ik kwam net op het goede moment. Toen het hier nog prachtig mooi weer was, kwam ik terug. Dus ik mag niet klagen. En als je nu ziet hoe het hier het weer is, denk je, ja, Nederland is toch wel heel mooi. Jij bent wel blij en trots om Nederlander te zijn, hè? Ja, is toch geweldig, jongens. We hebben wel wat van de wereld gezien. Ik ben laatst ook op Jamaica geweest. Super mooi. Maar als je ziet de armoede, als je buiten zo'n park gaat, dan denk je, mag je als Nederlander toch echt niet klagen wat je hier hebt. Het kan altijd beter natuurlijk. Vooral voor de ouderen. Ik vind echt dat die gestraft worden in Nederland voor het harde werken wat ze gedaan hebben. Daarom heb ik het goed. Dus mijn dank aan alle ouderen. Maar dat mag wel eens wat beter. Zou dit niet eens een keer een mooie single zijn of een mooi thema om wat te doen voor die ouderen? Een mooi liedje voor ouderen. Ja, nou ik moet zeggen, ik vind het geen slecht idee. Je ziet, het werkt gewoon dat als je opkomt voor de ouderen, dat er wat gebeurt. Geer en Goor, wie de kat trekken, verhogeren wie het gedaan heeft. En als je dan als ik mijn steentje zou kunnen bijdragen door een single voor de ouderen te maken. Ja, dan vind ik dat zeker geen slecht idee en ik ga het zeker bij Emiel aanhalen.